Ja, dat is het. Hey jongens, zijn we Powerex. Ik ben het Thomas en ik ben hier met Kevin, Frankie en Sam en Harm. En dit is gewoon weer de SG Hub waar we normaal op zitten. Gewoon lekker met z'n allen weer. SP Gaming NL. En we zijn SP Gaming NL. NL neemt nu ook op. Ja, en Kevin is net begonnen met een eigen kanaal. Wacht even. Kevin is begonnen met een eigen kanaal. Hoe heet je ook alweer? SP Gaming NL. Oké, dat kanaal moet je even checken. En als jij nu naar Kevin's video kijkt, abonneer. Dat was alles. Eigenlijk. En like. En kijk onze video's. Kijk naar like, Powerex. Jongens, wat al die dingen ook gaan doen, is natuurlijk even killers aanvallen. Vergeet niet te zeggen dat ik SB Gaming NL doe. Want ik ga niet alleen op de faction doen. Ik doe ook mod reviews, texture pack reviews, server reviews. En allerlei andere dingen wat jullie allemaal leuk vinden. Ook doen wij niet alleen Minecraft, maar doen wij ook gewoon aan Black Ops 2 en al de Call of Duty series. Daar moeten we nog wat aan doen, want het werkt op zich niet echt goed. Dus dat komt allemaal goed. Maar we gaan dus zeker niet alleen op Minecraft, we spelen ook op Call of Duty, Assassin's Creed, al dat soort dingen. Ja, zo. Ja, precies. Ik kan het niet opnemen. Frankie is een mede-opnemer, want we hebben ook het account en alles soort dingen. Dus die gaan jullie ook zeker vaak zien in filmpjes. Frankie. Sammy Poy ga je ook heel vaak zien. Net als Mac en Harm 88, dat is zeker. Dus het is altijd leuk, want we zijn altijd met z'n 5 online meestal. En dan gaan Frankie, we ga je ook nog uploaden op MC Powerex? Een beetje. Heel graag! Ja, dat moet ik ook nog even zeggen. MC Powerex en SB Gaming NL, dat zijn gewoon vrienden van elkaar. MC Powerex staat in de link van mijn filmpje. En SB Gaming staat met een linkje in mijn video. Juist. En die laten onze F-home zien eigenlijk. Dat is wel vet. Juist. Dit is onze F-home. F-home heb ik gemaakt. We hebben een drielaags F-home. Vooral hier is een beetje de mine en al dat soort dingen. Hier hebben we de opslag met een enchanting. Helemaal boven is een kasteel, toch? Hier kunnen we allemaal smelten en al dat soort dingen. Hier hebben we onze farm zitten. Dus we hebben altijd alles. Dat kasteel gezien. We hebben ook nog een derde laag. En hier doen we al onze troep, zeg maar. Even stil. Dit is het kasteel dat ik heb gemaakt. Heb ik gewoon helemaal zitten maken. Gewoon voor de lol. Oorlog zitten. Dit was echt een oorlog. Dat vond ik heel erg grappig. Shaq and the Gamers is een zo stomme YouTube kanaal. Die is van deze server. Het is echt een pleurenskanaal. Het is een pleur. Wat kijk je deze video, groot, hè? Het is een pleurenskanaal. Ja, je moet daar gewoon echt niet naar kijken, want het stinkt gewoon net als goblins. Ja, wat zou ik zien? Ja, Marlien, zit opeens Milan te kijken. Maar deze server is ook heel vet, maar ik heb dit kasteel gewoon gemaakt. En Shaq and the Gamers was een admin op de server. En dan kwam die aan met full diamond armor. En wij hadden toen alleen nog maar ijzer armor. En ze waren met 15 man en wij maar met 5. En we hebben gewoon gewonnen van ze. Ja, wij begonnen. Ze kwamen met 12 man met full diamond armor aan. En wij zaten hier gewoon een beetje te camp met onze iron armor. Ja, dat was het. We naar beneden en stonden naar beneden en wij de hele tijd doodmaken. We hebben toen een hele mooie buit gemaakt met heel veel diamonds. En ja, Harm toen. Dus Harm speelde die goeie. Ja, precies. Die hele goeie en toen gaf Frankie Harm zijn ijzeren duim met de armen weg. Heel dom van Frankie. Ik dacht dat we er nooit meer op zouden komen. Dus nee, durfwees. Ik zat er elke dag gewoon nog op. Echt waar? Ik zat er gewoon elke dag op. Als jullie ons willen zien in actie, zelf op de server, dus gewoon live, dan moet je even in de description kijken, want er komt ook de server IP. Oh, dat is echt queen. Hele makkelijke server IP. Het is gewoon sghub.nl. Want het is Nederlands, dus hartstikke leuk. Heel veel Nederlandse mensen. Lekker voor oorlog vuren, dat is hem precies. Staat hier in de chat. Toen ben ik gewoon lekker gekikt, omdat ik heb gespand. Maar wat ik heel... Wat ik juist... Echt tot om. Deze server is gewoon heel vet. En we gaan, als je ons eens live wilt bekijken, kom dan gewoon op deze server of stuur en zet je Skype naam en Microsoft naam in reacties, dan adden we en dan kan je zo'n beetje meedoen in onze video's. Geef die pen. Jongens, ik heb vaak een killer verkloten. Ook kun je ons vaak zien op mijn eigen server, helemaal voor mezelf, ja. En de IP staat ook in de link. Die kunnen we helaas niet op deze chat doen, want misschien denken ze van, die zijn aan het reclame maken, daar heb ik niet zo zin in. Want we doen het ook als... Ah, je lekker doet wel één keer. Precies.
Dat is mijn link, Sammy. 37.59.54.102.25620. Dat is het. Dat is ons IP. Kijk, zie ze spammen. Oké. Okay. En dat is ook een hele leuke faction server. Het is speciaal voor strijd. Wordt die geband? Het is precies gebruikt voor survival, factions. Eigenlijk zijn we er laatst een beetje mee gestopt, maar op een gegeven moment hadden we een keer de fever om weer opnieuw te beginnen. Dus ja. Heb je een bier met fever of zo? Kom maar, daar ben je. Maar eigenlijk zijn de vluggers een beetje uit. We hebben alleen maar timber en essentials en factions, weet je. Dus het is eigenlijk een heel klein beetje saai aan het worden. Maar wij gaan er zeker nog aan werken. Als we niet aan het opnemen zijn. Want we gaan ook nog een creative wereld maken. Een faction wereld. Die hebben we trouwens al. We hebben de survival wereld. We zijn aan het werken voor de spawn. Dat wordt heel mooi. Want we hebben een gigantische boom. Met allemaal shops en al dat soort dingen komen erin. Dat is echt heel mooi. Met allemaal echt hele mooie glowstone en al dat soort dingen. Dus we hebben een hele mooie spawn. Dat komt allemaal in de. Dat komt allemaal zo meteen nog. En ja. Je moet gewoon een keertje online komen, het is gewoon leuk om te zien. En als je helemaal met vrienden online komt, het is nu maar 20 spelers. Dus als je snel joint, kun je nog met een paar vrienden online. Want we hebben al redelijk veel spelers per keer. Dus, zeg maar, de laatste keer waren er 19 van de 20, had ik één keer gezien. Precies. Ja. Dus de server zit redelijk vaak vol. Nou hebben we af en toe dat je een beetje een dip heb, zeg maar, op je server. Dus de ene keer zijn er heel veel mensen zijn er online en de andere keer zijn er in één keer 3. Dus ja, we willen gewoon graag survivalers die leuk meespelen en altijd online zijn. Want wij zijn admins en wij willen ook natuurlijk wat kunnen doen. Wij willen niet alleen maar ik ben mod. Dingetje maken. Hij is mod. Ja. Ik ook. En Thomas ook. Kinder is ook mod en Thomas is mod en Harm is mod. Dus ja, we kennen elkaar ook, dus ik vertrouw ze wel. Ik ben helemaal! Nee, nee, kom je redden! Kom je redden! Jongens, eigenlijk heb ik toch best wel een klein beetje zin om oorlog te gaan voeren. Ja, maar Harald en ik zijn nog weg naar de killers. We zijn weg naar de killers, die gasten die ik heb gedrapt. Ik zag hem. Weet je hoe vet actie, hè? Er staat dus iemand met diamond armor, ze zeggen... Hier, ik geef je 20 diamond als je dat ding unclaimt. Nou, heb ik dus niet gedaan. Ik heb gewoon die diamond armor helemaal in elkaar geslagen. Ik heb gewoon diamond armor. Ja, dus ik kan er zo aanlopen in mijn armen met zijn eigen sportje en hij verwacht dat dus niet. Maar ik wist het plannetje al, gewoon gelijk. Thomas, je gebruikt toch ook Fast on Capture? Ja, nee, Screencast met de kaart. Hij gebruikt een andere, maar daar kan je geen intro en iets toevoegen en zo. Frankie, hey, je kijkt echt te bellen. Frankie, ik weet niet waarom. Killers zijn gewoon durf. Wat? Hey, Sommie, wil je Frankie, ik weet trouwens niet of je report, want ik zie nergens een... Nee, dat doet het niet. Ik heb op F9 bij jou ingesteld om te stoppen. Oh, dus op F9 klinkt, dan stop je met... Ja, sorry kijkers, ik ben een beetje nieuw in het opnemen en dat dingen. Ik vind dat ik dat zelf eigenlijk al redelijk goed doe, maar... Af en toe de kneepjes, die heb ik nog niet echt. Die heb ik dus geleerd van Frankie en Max Trickerwood. Want die hebben dus dat MC Power Hex kanaal. Daar doen zij al heel lang filmpjes op maken. Ik denk al 2 jaar of zo. Het is in maart begonnen, man. Dat is pas in maart begonnen, grapje. Maar ik gun ze vooral de abonnees. Ze hebben er maar 12. 15. Ja, hele leuke filmpjes. 15, dus hebben we dan 15. Als jullie kijken, alsjeblieft, abonneer MC Power Hex. Want het is echt leuk. Ik ga kijken hoeveel jij er hebt. Ja, ik heb een 0, want ik heb nog. Dus volgens mij pas mijn eerste film. Kom, we gaan met z'n allen SP, Kevin abonneren. SP Gaming NL. SP Gaming NL. Ja, hey, als je zo graag zo baas bent. Iedereen Kevin abonneren. Nee, maar jongens, ik begin een beetje moordlustig te worden. Dus zullen wij misschien eventjes gaan aanvallen op iemand? Je hebt 7 video's. Tot de volgende keer, jongens. Ik ben Thomas is uit. En abonneer op SB Gaming. Op SB Gaming en op MC Power Rex. Onze beste kanalen. En ja, Thomas uit!